dit is echt het goede leven. Herfstvakantie in Griekenland. Ik ben trouwens Tatjana en daar zitten mijn moeder en mijn kleine zusje Andrea. Tatjana, kun je even uit het zwembad komen en even op Andrea letten? Ik wil even naar de hotellobby gaan en even wat foto's sturen naar papa. We hebben daar een computer met internet. Oké, kom er al uit. Of mag Andrea ook zwemmen? Nee joh, dat is een beetje gevaarlijk als ik er niet bij ben. Dat gaan we later wel een keertje doen. Ga maar een beetje buiten spelen. Oh ja, Andrea heeft natuurlijk haar zwemdiploma nog niet. Ja, jij hebt dat gelukkig al wel. Tot zo, ik ben over 10 minuten terug. Zo, wat gaan we doen, zusje lief? Zwemmen! Nee, dat mag niet van mama. Dat is te gevaarlijk, je kan nog helemaal niet zwemmen. We kunnen wel een beetje spelen. Zullen we spelen dat de vis Nemo heet en dat hij zijn moeder zoekt in de zee? Vis! Ja, precies, het is een vis. Miauw, miauw. Hoorde je dat, Andrea? Miauw. Kijk, dat waren kattengeluiden. Miauw. Nou, zullen we eens kijken? Het kwam van daarachter. Kom, we kijken eens even. Het kwam vandaar. Oh, kijk nou. Daar bij de trap zitten twee kleine kittens. Oh, wat lief. Meeuw. Oh, kijk nou hoe klein ze zijn. En ze hebben echt een heel zacht vachtje. Oh, het is een zwarte en een grijze. Ze zijn heel lief. Oh, hopelijk mogen we ze houden. Ze zijn zo lief. Oh, kijk nou. Die ene heeft mama's slipper. Hallo meisjes, daar ben ik weer. Ik heb gelijk ijs meegenomen. Oh, ijs. Joepie. Groetjes van papa. Ik heb nog even met hem geskyped. Hij wenst ons nog veel plezier op vakantie met onze vrouwenvakantie. Jammer dat hij geen vakantie kreeg. Volgend jaar gaan we weer met z'n allen, toch? Ja, dat gaan we doen. Hij was er zo graag bij geweest. Hé, wat hebben jullie er nou? Oh, wat lief. Ik maak eens even een foto van jullie. Oh, jeetje, die ene loopt uit beeld. Miauw, miauw. Oh, ik geloof dat haar moeder ze geroepen heeft. Ze lopen ineens weg. Mam, die ene heeft je slipper mee. Huh? Nou ja, hopelijk brengt hij hem terug. Nou ja, laten we eerst maar eens even ijs gaan eten voordat het smelt bij deze hitte. Smakelijk, meisjes. Lekker. Aardbeienijs. IJs.